Hi, bombinina e podcast aqui. Meu nome é Rafaela Werleman, eu sou tesoureiro na Mary John Foundation. E nós também abrimos a luna de bem aqui com o tema de maleza não crônico. Eu estou aqui na AWE com o Dr. Rahamat e que também explica bosso mais que é maleza de Hashimoto. Essa é maleza crônico. E eu também dou uma explicação over essa aqui, sua função como internista. Dokter, welkom. Aan u het woord. Ja, ik ben dokter Rahmat. Ik ben internist endocrinoloog in het HOH. Als je als internist in opleiding gaat, dan heb je aan het einde een subspecialisatie. Ja. Dus sommigen kiezen bijvoorbeeld voor de nieraandoeningen, dan worden ze nefroloog. En anderen kiezen bijvoorbeeld voor infectieziekten, dan worden ze infectioloog. En zo kan dat verder. En in mijn geval ben ik gespecialiseerd in hormonen. Ja. Dus ik ben een endocrinoloog. Okay. En een van de hormoonproducerende klieren die vaak bij mensen voorkomen als aandoeningen, is de schildklier. Oké. En waarom de reden dat u daarvoor heeft gekozen, die specialisatie? De schildklier of andere hormoonproducerende klieren maken een groot deel, wat mij betreft het allergrootste gedeelte bijna uit, van hoe je uiteindelijk voelt, leeft en zelfs kan leven. Klopt. Heel veel mensen weten natuurlijk hoe belangrijk het hart is of je hersenen. Ja. Maar om een voorbeeld te geven, als je een hartinfarct hebt gehad, betekent niet dat je overlijdt. Tegenwoordig overleef je dat heel makkelijk met alle technologische vooruitgangen die er zijn. Ja. Maar je hebt bijvoorbeeld de bijnier, dat is een klier boven de nier. Ja. En die produceert een hormoon, cortisol. Okay. En als je dat niet produceert, dan is dat levensgevaarlijk. Het is een heel fragiele situatie, wat dichter aan de dood ligt dan bijvoorbeeld een hartinfarct. Oh. Dus naarmate mijn opleiding heb ik dus het belang van de klieren, de hormonen, heel interessant gevonden. Ja. En vandaar dat ik die kant ben opgegaan. Oké. Heel interessant. En wat is Hashimoto? Kunt u een beetje uitleggen wat... Ja, misschien is het makkelijk om eerst te beginnen met wat de schildklier precies is. Ja. Want ik denk dat veel mensen dat niet zo goed weten. Het is een klier die in het kuiltje van je hals ongeveer ligt. Dus dat is de hoogte ervan. En het bestaat uit 2 stukken. Het ziet eruit net een vlinder, dus links en rechts. En het heeft een heel kleine verbinding met elkaar. Dus echt net een vlinder ongeveer. En die linker en rechterkant, die zijn ongeveer 4 bij 2,5 bij 2,5 centimeter. En dat kleine brugje is nog geen halve centimeter. Dus dat is ongeveer de grootte van de schildklier. En de schildklier produceert schildklierhormoon. Hormonen, ja. Er zijn een paar varianten van, maar daar ga ik niet heel diep even op in. Maar uiteindelijk zorgt het ervoor dat je een bepaalde regulatie in je metabolisme hebt. Dus om het heel simpel uit te leggen, je moet het zien als een heel goede verkeersagent die midden in een kruising staat en zorgt dat alles goed gaat. Okay. En als je een politieagent hebt die het niet zo goed doet, dan gaat alles trager tot mis. Ja. En als er een agent is die heel snel wil werken, dan is dat foutgevoelig en dan kan dat ook weer tot problemen leiden. Ja. Dus dat is in het algemeen de functie van de schildklier, om het metabolisme, al het verkeer in het lichaam, alles wat moet gebeuren, op een bepaald tempo te laten gebeuren. Ik ga even in het papierment heel even uitleggen. Lokaal dokter tabisa ta is schildklier ta un órgano to hopi importante ding nos corpo eta regular nos hormonen pero também tur
lo cual que nos corpa tengo hasi. Dus den corto, esta bisa mané, que si nos porwaque como polis, que ta de nos corpa, entonces si el polis no ta hasi su trabalho bom, turcosta bairro best den nos corpa. E te hasta que si não está funcionar bom, turcos por não está funcionar devidamente. Então, ora aceita tiki e é órgano mais chiquito de nos garganta aqui na meme, de maneira barbulhata assim, e em ambos com algo assim chiquito tem impacto assim grande tem bo corpo. So ora nós seguimos back com o Dr. Rahmat. Dus wat kan de oorzaken zijn van eigenlijk is het een schildklierontsteking. Ja. Toch? De Hashimoto disease is een schildklierontsteking. Wat zijn de oorzaken van? Dus, wat kan in het algemeen eerst, hè, dus een ontsteking kan vanuit een virus zijn. Mm-hmm. Dus als je een luchtwegontsteking hebt, gewoon een griep, keelpijn, dan is dat vaak een virus. En dan kan het de schildklier ook mee ontsteken. En dan is dat een tijdelijke ontsteking van de schildklier. Ja. Het gevolg kan zijn dat er iets meer schildklierhormoon naar buiten in het bloed komt. Vaak geeft dat niet heel veel klachten, maar soms kan het dan de verklaring zijn dat iemand een net te snel werkende schildklier heeft, omdat je dat meet in het bloed of in combinatie met klachten van iemand. Ja. Het kan ook komen als je een bacteriële infectie hebt. Dus laten we zeggen, je hebt een tand die niet goed is. Mm-hmm. En dan komt er een bacterie in, die creëert een wond met pus. Mm-hmm. Dat kan verder ontsteken, dus met een bacterie. En dan ook zo de schildklier raken. En dan behandel je dat wel met antibiotica om die schildklier te laten genezen. Okay. En je hebt wat we zeggen, dus auto-immuunontsteking of steriele ontstekingen. Mm-hmm. In de zin van dat het niet een virus of een bacterie is, maar het zijn je eigen lichaamsweerstandcellen die de schildklier aanvallen. Oké. Hoe vaak komt Hashimoto voor? Komt het heel vaak voor? Zeg maar, we gaan dan op Aruba, zeg maar, hoe vaak komt het voor? Zijn er veel mensen die daaraan lijden of omschatting? Het is heel moeilijk te zeggen, want als je kijkt naar hoe de Hashimoto in elkaar zit, het is een rare, een bijzondere, hoe moeten we het? Nee, dus eigenlijk is het heel veel ziektes, huidziektes, maag-darmziektes, andere specifieke oorzaken, reuma bijvoorbeeld, zijn allemaal in principe dezelfde basis. Mm-hmm. En dat is dat het niet een virus of een bacterie is. Je eigen immuunsysteem valt jouw cellen aan. Mm-hmm. Ja. En het kan dus alle cellen, alle organen, alle soort weefsels aanvallen. En dan heb je een specifieke ziekte. Ja. Zo heb je darmziektes of bepaalde huidziektes, omdat het die stukken aanvalt. Ja. En in het geval van de Hashimoto valt het je schildklier aan. Ja. En dat kan en gaat meestal heel langzaam. Zo langzaam dat de meeste mensen het hebben en geen last ervan hebben. En het hoeft ook niet. Mensen hoeven ook heel lang, jaren, tientallen jaren, gewoon geen last ervan te hebben. Mm-hmm. Maar het kan op een gegeven moment activeren. Ja. En de vraag dan, waarom activeert het? Ja, dat is een moeilijke vraag. Dat is hetzelfde vraag stellen als zeggen, waarom wordt iemand ziek? Of waarom heb ik een ziekte gehad? Ja. Uiteindelijk is dat in het algemeen de combinatie van je eigen genen en je omgeving. Okay. Dus hoe je leven gaat, wat je eet, wat je drinkt, in welke omgeving je werkt, met wat voor stoffen kom je in aanmerking. Al die dingen hebben invloeden. Oké. Interessant. Wat zijn de risicofactoren
Dus dan, dat zijn dus eigenlijk de risicofactoren. Je eigen genen, het kan in de familie voorkomen. Dus dat je schildklierweefsel een bepaalde type cellen zijn. Waardoor je immuunsysteem kan denken, het is niet schildklierweefsel, het is iets anders. Want al ons weefsel lijkt heel erg op elkaar. Dus er hoeft net maar iets anders te zijn. En dan denkt je immuunsysteem, dit is een indringer. Dit is een virus of een bacterie. En dan begint hij dat aan te vallen. Dus bijvoorbeeld virusinfecties, zoals ik in het begin zei, vanuit de keel, kunnen een risicofactor zijn. Als je ergens in de buurt bent met veel stralen, dan kan dat ook het weefsel veranderen. Waardoor het immuunsysteem denkt dat het iets anders is. Een extreme voorbeeld is dan bijvoorbeeld mensen in het Tsjernobylgebied. Daar hebben we dus genoeg bewijs van, dus dat ze schildklierstoornissen krijgen. Vanwege de straling. En uiteindelijk gaat het nog extremer in de vorm van schildklierkanker. We weten dat Hashimoto veel vaker bij vrouwen voorkomt. 1 op de 7 is van... En de reden daarvoor, dat weet men ook niet precies, maar het kan dan te maken hebben met toch oestrogenen, dus het vrouwelijk hormoon. Soms... er is ook een theorie dat het te maken kan hebben met de zwangerschappen van vrouwen, omdat het kindje, de stofjes of de weefsel van het kind is weer anders dan van het moeder. En normaal is er een goede scheiding tussen het kind en het moeder. Maar het kan toch dat net bepaalde eiwitten of stofjes het bloed van het moeder bereiken. En dat kan een bepaalde trigger geven. Zijn voor dat je de Hashimoto krijgt. En uiteindelijk veel jodium, wat misschien in veel zout of voeding dat veel zout heeft, voorkomt. Het chronisch gebruik daarvan kan ook allemaal een risico zijn. Het zijn uiteindelijk denk ik nooit één ding. Het zijn combinaties van alles dat ervoor zorgt. En om je eerdere vraag te beantwoorden, we zien dat ongeveer, dus de vraag is dan, hoe vaak komt Hashimoto voor? Ik denk best vaak, omdat het gevolg ervan, dat zien we best vaak. En dat is dan een schildklier die niet meer goed werkt. Met andere woorden, te traag. En ik denk gemiddeld, als ik een gok moet doen, op basis van gegevens van Nederland of de States, dat het ongeveer ligt tussen 10 en 15% dat het voorkomt. Maar nogmaals, de gradering van hoe erg het is, dat verschilt ook weer. De grootste gedeelte van de mensen zullen weinig tot geen last hebben. Oké. En ik praat voor mezelf nu. Ik had de Hashimoto disease. U bent mijn specialist. Daarom zitten we hier ook. Mijn dokter Rahamata, mijn specialist. We zijn saki, papi overtje saki. A mim mesmo wat in hobby last die maneira que o doctor avisa. Tem viaja bonota senti mes que bo tem last de algo na bo garganta. Tem mi caso me tau tem hobby last de mi garganta. Me notau ta por drumi e me tau ta drumi sinta. Dus cada corpo de gente está diferente. Dus pensei, nós te sentar aqui com o Dr. Rahamat para explicar mais over die zaken. Dus ik heb even in het kort gezegd dat ik wel heel veel last had van mijn Hashimoto. Dus, en wat ik u wilde vragen, zo van, hoe wordt het ontdekt? Jullie gaan bloedonderzoek doen en wat wordt onderzocht? Dus en de bloedwaarden. Volgens mij is dus om even terug te gaan. Iedereen heeft een reden waarom je naar de huisarts gaat. Je hebt een bepaalde klacht. En de huisarts
gaat dan op basis van die klachten bedenken van hé, waarmee heeft dit te maken? Ja. En een heleboel klachten zijn heel algemeen. Klopt. Ze kunnen een uiting zijn van A tot Z, Ja. qua oorzaak. Mhm. Dus iets waar mensen vaak naar de huisarts gaan is bijvoorbeeld vermoeidheid. Ja. Of bijvoorbeeld ze zeggen, ja, ik voel iets aan mijn hals of ik voel een pijn in mijn hals. En dan heeft de huisarts een bepaalde richting om aan te denken. Ja. En stel de huisarts gaat nu je schildklierwaarde meten en het blijkt net te traag te zijn of juist Te hoog. duidelijk heel traag. Heel traag, ja. Dan kunnen natuurlijk daarvoor een aantal oorzaken zijn. Ja. Dus als eerst ontdekt de huisarts vaak dat de schildklierwaarde te traag is in het bloed. En dan is de vraag waardoor komt dat? Waardoor komt. En dan heb je eigenlijk heel simpele indelingen daarvoor. Het kan iemand zijn die een operatie heeft gehad in dat gebied. En dan is de schildklier beschadigd of het was een specifieke schildklieroperatie. Ja. Nou, dat is vanzelfsprekend. Of iemand heeft een vorm van bestraling vroeger gehad. Bijvoorbeeld borstkanker. En dan kregen mensen vroeger heel andere doseringen. En dan kan dat kan ook invloed hebben. Ja, en dan kan het in de loop der tientallen jaren de schildklier chronisch beschadigen. En dan gaat dat trager werken. Het kan ook komen, wat het meest voorkomende is dus dat het immuunsysteem het aanvalt langzaam. Ja. En op een gegeven moment is er genoeg schildklierweefsel kapot gegaan dat er niet genoeg hormoon meer wordt gemaakt. Om een voorbeeld te geven, als de helft van je schildklier weg wordt gehaald, dat stukje dat overblijft, die andere 50%, is eigenlijk genoeg om toch jouw lichaam te voorzien van genoeg schildklierhormoon. Dus daarom kan het heel lang doorgaan zonder dat je iets door hebt, zonder dat het schildklierhormoon echt tekort schiet. En pas wanneer het tekort schiet, omdat er niet genoeg weefsel meer over is, dat functioneert, dan zie je in het bloed een tekort. En zo komt de huisarts op een traag werkende schildklier. Ja. En wat je dan doet is eigenlijk heel simpel. Tegenwoordig kan je de schildklier gewoon vervangen met een tablet. Ja. En dan krijg je schildklierhormoon en dan heb je... Het moet wel aangepast worden aan een persoon. Iedereen is een beetje anders. Ja. Het heeft te maken met je gewicht, met hoe het wordt opgenomen in de maag. Je moet ook een heel specifieke manier gebruiken om de schildkliertabletten in te nemen. Klopt. Ik ga het toch even expliciet noemen, want veel mensen weten dat niet of het wordt misschien vergeten soms is het druk bij de apotheek en dan wordt het niet goed uitgelegd. Ja. Hoe het in elkaar zit is al die merken zijn gewoon hetzelfde, maar hoe het wordt opgenomen is door middel van maagzuur. Dus je neemt het op een lege maag in, omdat je dan maagzuur nog hebt. En dat verwerkt het tablet en dan wordt het opgenomen. En je moet dan dat ook tijd geven. Ja. In de regel tenminste een half uur wachten voordat je eet en drinkt. Maar sommige mensen die komen bij mij op de poli via de huisarts omdat ze schildklierhormoon krijgen in een goede dosis of zelfs te hoge dosis en het is niet genoeg in het bloed. En dat komt dan omdat het niet goed wordt opgenomen. En dat kan door een simpele reden zijn, omdat mensen bijvoorbeeld toch iets langer moeten wachten. Bijvoorbeeld in plaats van een half uur, een uur. Een uurtje. Of ik heb ook mensen die 2 uren wachten, het lukt hun. Ja. En dan gaat het goed. Ja. Zodanig dat ik de dosis weer kan afbouwen. Ja. En een kleine manier dat heel effectief toch is je schildklierhormoon innemen met een glaasje orange juice. Die zuur van de juice van de sinaasappel, helpt ook het tablet beter opnemen. Okay. Dus als je die simpele instructies volgt, dan neemt het tablet
Dan wordt het goed opgenomen door je En maag. dan heb je gewoon stabilisatie van je schildklierhormoon in je Dat ga ik even vertalen. lichaam. Ja. Lo cual ko dokter tabisata timbiaha porta na apoteker of no te guardo bon explicar com tablet de pa schildklier Mr. Guardo toma mi manera ta ma inta sin come na yuna e se tá possível guarda meia hora de hora para come of bebe algo de compra sobre zuur na die stoma zij te ajuda para pildo waardoor mas meho opgenomen den zanger. Dus ora zij te hopi essential ku dokter tabisa ku zij te mas meho manera para tomar pilder se bota usando pilder nan de schildklier zij te mas meho manera para tomar. Yes, dokter. E também, lo qual dokter tabisa também ko por usa orange juice, ko também ta zuur, ta também ta ajuda para absorber pilder mas meho tegen zanger. Oké, dokter, we gaan verder. Hoe stel je de diagnose? Dat had u al... Ja, dus dat moest ik eigenlijk afronden. Ja, hoe je... dus als je weet dat iemand geen beschadiging fysiek aan zijn schildklier heeft gehad... en je ziet de risicofactoren, bijvoorbeeld een vrouw... misschien is het net na zwangerschap ontstaan, al die dingen... dan heb je reden om in het bloed een enzym te prikken. Of ik zeg het niet goed, je prikt niet het enzym, maar je prikt een eiwit van het immuunsysteem. Dus het immuunsysteem maakt een stof die dan specifiek een enzym in de schildklier gaat aanvallen. Okay. En wanneer dat enzym kapot wordt gemaakt of stop wordt gezet, dan maak je al minder schildklierhormoon. Maar het is een verdere beloop, want het gaat verder. Dat ene stofje trekt weer een heleboel andere stoffen van het immuunsysteem aan. En je moet het zien als een soort één soldaat die komt, die legt iets plat. En dan kunnen nog een paar soldaten komen en dan gaat het proces langzaam. Of het immuunsysteem zendt het hele leger. Ja. Met alles, alle tanks, noem maar op, alles. Ja. En dat is dan een heel ernstige ontsteking, want dat uit zich dan in heel veel pijn. Ja. En dat kan zo heftig zijn, dat is wel zeldzaam, maar in enkele gevallen gebeurt het. Dat de schildklier dan echt kapot wordt gemaakt in één keer. En dan komt er heel veel schildklierhormoon vrij. En dan heb je een te grote hoeveelheid van schildklierhormoon in je bloed. En wat gebeurt dan in je lichaam? Stel dat het gebeurt bij iemand. Dan gaat alles sneller werken. Dus je metabolisme gaat omhoog. Dus wat mensen merken is bijvoorbeeld hartkloppingen. Het hart gaat sneller werken. Je voelt je heel nerveus, want de zenuwbegeleiding is geprikkeld. Trillen. Ja. En alle cellen gaan in een hyperstate. Dus ze gebruiken meer energie en je valt dan ook heel snel af. Dat klinkt misschien weer als iets heel goeds voor sommige mensen. Dat is niet goed. Maar dat is niet de manier, want je zet alles in overdrive, dus je doet chronisch. En soms, afhankelijk van hoe hard het is, toch acute schade aan de rest van je lichaam. Want zo zijn mensen ook die schildklierhormoon gebruiken om af te vallen. Je hebt op internet tegenwoordig zoveel misinformatie. Ja, dus daar kom ik op terug. Dus ik zou daarom dat nooit adviseren om te doen. Nee. Maar om terug te komen over hoe die Hashimoto gaat, dus meestal zijn het enkele soldaatjes, enkele stofjes van de afweersysteem die je schildklier langzaam kapot maken. Ja.
En in enkele gevallen, heel zeldzaam, kan het dus een hele invasie zijn, waardoor mensen dus extreem pijn hebben. En dat kan soms op een bepaald manier gaan dat het heel lang doorgaat. Dan is het niet een grote aanval in één keer, dat het een heftige, kortdurende pijn is, maar dan toch wel ertussen dat het een chronische pijn is die mensen ervaren. In mijn geval was het dit samen met iets anders. Dus ik heb geen schildklier. Ik heb geen schildklier meer. Nee. Maar stel dat mensen met heel veel pijn bij u komen met de Hashimoto. En wat is dan de next step dat u gaat doen? Krijgen wat ze je... ontstekingrenmers? Precies. Ja. Dus het probleem is de afweersysteem. Dus die probeer je dan plat te leggen. En dat doe je met ook een heleboel middelen waarvoor het immuunsysteem... een heleboel aandoeningen waarvoor het immuunsysteem een probleem is, zoals reuma. En dat zijn ontstekingsremmers, zoals naproxen of diclofenac. En vaak helpt dat wel. Ja. En dan dooft het een beetje uit en dan is het draaglijk. Je kan daarmee het brand blussen en dan blijft het rustig. Voor een tijdje. Voor een tijdje. En je hoopt dat het lang weer uitblijft, maar het kan weer op gang komen. Ja. Maar stel, het is iets dat wel heel snel weer op gang komt, of je kan die brand niet blussen, dan heb je veel sterkere middelen nodig. En een voorbeeld daarvan is prednison. En prednison is niet een medicijn die je chronisch kan geven aan mensen. Kijk, soms moet het, want het doet meer goed dan kwaad. Maar mijn punt is, ieder medicijn heeft consequenties en bijwerkingen. Ja. Dus je moet de voordelen altijd afwegen tegen de nadelen. En op een gegeven moment kan je dat tot op een punt komen dat iemand alleen rust ervaart of vermindering van pijn door chronisch hoge doseringen van prednison te gebruiken. En als je dat punt bereikt, dan bespreek je met elkaar dat er meer voordeel dan in zit om dan die hele schildklier weg te halen. Want dat is eigenlijk dan het gedeelte die alleen maar het ellende veroorzaakt. Ja. En uiteindelijk kan je gewoon die klier vervangen door het hormoon te slikken. Een heel klein pilletje. Ja. En dokter, wat je ook heel vaak hoort, dat als mensen de schildklierhormoon nemen, dat het hun dikker maakt, zeg maar. Ja. Maar dat is een vraag die ik bijna altijd krijg van iedereen die met schildklierhormonen moet slikken. Is dat waar? Nee. Hoe het in elkaar zit is, kijk, meestal werkt het schildklier te snel. Of er is te veel ervan in je bloed. Bijvoorbeeld door die ontsteking. Ja. En als je dan je energieniveau, je metabolisme weer naar normaal krijgt, door bijvoorbeeld die schildklier weg te halen wanneer het hyperactief is, dan krijg je je normale metabolisme. Ja, Oké. Mensen die een te trage schildklier hebben, die komen vanzelf aan makkelijker, omdat hun metabolisme laag is. Klopt. Maar je metabolisme is ook enorm afhankelijk, los van de schildklier, van je leefstijl. Als je iemand bent die sport, die beweegt, is je metabolisme hoger. Ja. Als je elke dag thuis zit en je gaat niet bewegen, en daarmee bedoel ik, het bewegen is tenminste 3 tot 4 keer een uur. Als je zegt, ik beweeg, maar het is maar een half uur op je gemak buiten lopen of een uur, 1 of 2 keer in de week, is dat niet voldoende. Dat gaat je metabolisme niet omhoog doen. Nee. Dus dan kom je aan. Ja. Je schildklierhormoon, als je dat instelt, moet dan wel goed ingesteld zijn. Precies. Want als het niet goed wordt opgenomen of het blijft vaker traag omdat het niet goed wordt opgenomen,
ja, dan kan kan het je dat, zorgen dat ja, je dat je gewicht kan toeneemt. aankomen. Ja. Maar in de praktijk, en als je nu omgekeerd denkt van iemand zit bijvoorbeeld nu thuis en denkt, hé, ik verlies moeilijk gewicht, komt het niet door mijn schildklier? Nou, dat kan je heel makkelijk testen in het bloed. In het bloed, oké. Maar vaak heeft het te maken met de invloeden van je leefstijl op je metabolisme. Dus los van het bewegen wat we net hadden besproken, Ja? is ook je eetpatroon een voorbeeld. Ja, precies. Je hoort genoeg mensen die bijvoorbeeld zeggen, ik eet niks, maar ik val toch niet af. Dat is ook uit te leggen. Ja. Als je niks eet, laat me een algemeen voorbeeld geven. Als je, om gewoon in leven te blijven, dat al je cellen functioneren, ademhalen, hart, wat dan ook, gebruik je 2000 kilocalorieën. Oké. Gemiddeld. Laten we dat gewoon als rekensommetje zeggen. En zeg maar, nu besluit je, ik ga maar 1000 kilocalorieën eten. Dat betekent elke dag 1000 min. Dus dat betekent ik moet afvallen. Ja. 1 kilo vet is ongeveer gelijk aan 8000 kilocalorieën. Dus dan, als je zou zeggen, je zou de helft van de voeding nemen, of echt 1000, dat je in een week al 1 kilo zou moeten afvallen. Maar zo werkt het niet. Wat gebeurt is, je lichaam denkt, ik krijg niet genoeg eten. Ik ga veel minder verbranden. Dan ga ik niet 2000 als basis verbranden, maar de metabolisme gaat omlaag. Dan ga ik 800 verbranden. En dan blijven die mensen toch plus. Ze blijven toch in kilocalorieën positief. En daarom val je dan niet af. Dus het is een combinatie van goed eten en bewegen, dat je metabolisme hoog houdt. Of goed genoeg houdt, dat je in een gezond evenwicht blijft en niet makkelijker aankomt. Ja. Want naarmate we ouder worden, gaat alles minder en ook het metabolisme. Ja. En je kan je lichaam voor de gek houden, los van het bewegen. Dus het eten is ook een manier om je metabolisme hoog te houden. Dus we hadden net gezegd, als je 1 keer per dag gaat eten of heel weinig opeens, dan gaat je lichaam denken, ik krijg niks, het gaat omlaag, die metabolisme. Ja. Maar stel je zou je voeding, gewoon wat je elke dag eet, verdelen. In plaats van 2 of 3 keer per dag naar 6 keren. Kleine hoeveelheden. Porties. Ja, dan denkt je lichaam, ik krijg toch steeds wat. En al is het weinig, die gaat verbranden. Het houdt je metabolisme dan hoog, want je lichaam denkt, ik krijg straks toch weer eten. Dus als je wilt afvallen door minder te eten, dan moet je niet alleen minder eten, maar je moet het dan ook verdelen. Ja. Frequenter over de dag. Okay. Stel je kan niet bewegen omdat je, ik noem maar wat, last van je knie hebt of wat dan ook. Dan is dat een manier om te beginnen. De voeding die je vermindert ook meer te verdelen over de dag. Over de hele dag, oké. Nou, interessant. Dankjewel, dokter. Ik had nog 1 vraagje. Bij mannen komt het niet heel vaak voor. Maar toch ken ik iemand die toch wel heel veel last heeft van schildklier. En dat hij is heel veel afgevallen. En nu is hij weer aangekomen. Maar dat komt dan door waarschijnlijk geen goede pilregulatie. Dus het kan ook meerdere factoren zijn wat u zei. Maar hij kan nog geen goed balans vinden. Dus als het iemand is die nu schildklierhormoon gebruikt, dus dat betekent hij heeft niet een schildklier of hij heeft een schildklier die niet genoeg werkt. Dan is de instelling met het medicatie niet goed. Niet goed. En de basis ervan is wat ik eerder zei, dat het goed moet worden opgenomen. Dus je moet dat echt op een bepaalde manier opnemen zoals we eerder besproken hadden. Oké. Nou, ik denk dat we best veel over hebben gehad. Dan wil ik u heel erg bedanken, dokter. Nee, geen dank. Meta espera ko tawata di hopi information pa boso nang.
Y si cualquier pregunta, busca online y bobo bay sa kabo doctor di kas. Ya, sempre kubo ting pregunta nang esaita na iprome kami da kubo lo meste bay pa check si boting pregunta na over te say. Dokter, heeft u nog iets om Ik wil iets iets kleins zeggen. In het algemeen dat we als maatschappij tegenwoordig niet genoeg aandacht geven en vergeten. En we leven allemaal, denk ik, in een heel andere tijd dan 10, zelfs 20 jaar terug. geleden, ja. En dat is dat het heel druk is. Iedereen moet heel veel doen om zijn baan te behouden. Klopt. En het zorgt ook ervoor dat men niet de tijd automatisch meer heeft om goed voor zichzelf te zorgen. In de zin van zelf goed koken, gezond koken. En daarmee bedoel ik niet alleen maar koolhydraten of gefrituurd eten halen. Ja. En ook niet bewegen. Dat zorgt allemaal voor een heleboel verstoringen. Hè? Want als je niet beweegt, dan mis je ook het verwerken van stress. Ja, klopt. En dan gaan mensen met piekerende gedachten naar bed, kunnen niet goed slapen. En dat is al een heel reden om vermoeid te voelen. Ja. En om aan te komen. Dus een heleboel klachten die mensen hebben, zijn aanwezig. Niet gelukkig dan, hè? Niet omdat er iets ernstig aan de hand is in de zin van een ziekte. Maar we zijn met z'n allen ons wel ziek aan het maken door de basis te vergeten. Te zijn vergeten, ja. En ik zeg altijd, de dag heeft 24 uur. Als je kijkt tegenwoordig naar hoeveel tijd je aan je telefoon besteedt, dat bijvoorbeeld echt nodig is, dan denk ik, als je eerlijk met jezelf bent, dat je wel een uur tenminste vindt in de dag om te gaan bewegen. Lekker te gaan wandelen of zo. Of dat je de tijd gebruikt om voor jezelf goed te gaan koken of voor je gezin thuis. Ja. Dat al zorgt voor een gezondheidswinst die we onszelf niet meer geven. Ja. Dus daarmee wil ik het dan vanuit mijn kant afsluiten. Dat door het zorgen van jezelf, met name goed eten, bewegen, een goede nachtrust, dat je al heel veel klachten voorkomt, omdat het daarmee te maken heeft. En het leidt uiteindelijk ook naar een gezondere lichaam, dat dan ziektes die te voorkomen zijn, zoals hoge bloeddruk, diabetes, hoog cholesterol, dat je daar veel verder van bent en de nadelen daarvan. Door kleine dingen aan te passen. Ja. Nou, meneer Dr. Pisa, laga nos turbang, cuida nos curpa, kushina nos mes, purba, ora kupor kushina nos mes, bancana ora, may ora si por dia, of 3 viajes pa simang, aceita algo que te ayuda, toma tempo pa bumes, pa asina aceita ayuda pa quita stress y tenernos curpa saludable. Kuta duna ku nos ting menos malesa nang nos ting kubay doctor menos, los bang ayuda nos mes door di hasisaki lo cual ku doctor duna como consejo. Nos te agradecemos ng po boso audiencia y de un otro viaje.